Ik ben Kees Seeso en woonachtig in Osburg. We hebben hier een winkel, is fietsen, schaatsen en skilers. Ik ben zelf ook schaatser en skileraar, dus die interesse, weet, zowel de verkoop als ook het onderhoud van iedereen zijn schaatsen en skilers. Wij slijpen noorden, we slijpen kunstschaatsen en we slijpen ijshockeys, zowel van kinder tot volwassen schaatsen. Ik heb hier onder andere een kinderschaats. Het voordeel van de kinderschaats is dat die verstelbaar is. Dus je kunt de schoen kun je groter en kleiner maken. Het is altijd een ijshockeytype. Er zitten namelijk geen tandjes op van voren. Want tandjes zit je altijd in dat ijs te prikken. We hebben een echte kunstschaats. Er zitten dus van voren wel tandjes in. Die schaats is ook rond. Er zit een kleine holling in. Zit ook in een ijshockeyschaats. Een normale, gewoon volwassen ijshockeyschaats ziet er ongeveer zo uit. Weer zonder tandjes erop. Dan krijgen we de snelschaats. Dit is een echte recreatieve schaats. Een wat hoger model. Is een vaste schaats. Op het moment dat het pinnetje eruit gaat, kan het eventueel ook een klapschaats worden. Het voordeel van de klapschaats is dat je eigenlijk je voet kan afwikkelen net alsof je hard loopt. Het is een wat hogere schoen, dus voor de recreatieve schaatser. Lekker stevig, er zit een binnenschoen in, voor lekkere warme voeten en voor heel veel schaatsplezier. Op het moment dat ze uit de machine gekomen zijn, zetten ze netjes vlak in de tafel, netjes op hoogte. En dan met speciale steen gaan we die namelijk nabewerken. Dat wil zeggen, er moet een hoek van 90 graden ontstaan en helemaal aan de rand moet die netjes afgepolijst worden en afgebrand worden. Op het moment dat dat klaar is, dan is de schaats eigenlijk klaar voor gebruik op het ijs. De weersvoorspellingen op dit moment zijn vrij gunstig. Er hangt wat vorst in de lucht. Vanuit het oosten moet het eigenlijk komen. En in Rusland en Duitsland zit er nog op dit moment niet zo heel veel vorst. Dus ik ben er zelf nog even een beetje sceptisch over dat. En ik zag gisteravond een Piet Paulusma, die praat dus over een aantal dagen vorst. En dan zou de vorst tijdelijk uit Nederland kunnen gaan verdwijnen. Dus hopelijk dat die dan misschien toch richting de vakantie weer terugkeert. In de krokusvakantie. Dat zou eigenlijk de mooiste tijd zijn voor ons. De kinderen hebben allemaal vakantie en veel ouders die aan thuis zijn. Dat is eigenlijk de mooiste periode voor een winterperiode. Dan zeg je begin februari is ook meestal de strengste periode.